Om NV Grasalco te redden zal er niet alleen een herstructureringsplan nodig zijn. Minister Albert Ramdien van Buitenlandse Zaken, International Business en Internationale Samenwerking zegt dat ook een investeringsplan noodzakelijk is. Op een regeringspersconferentie vandaag liet de bewindsman weten dat er wel toekomst is voor het bedrijf. Echter zal dat afhangen van deze twee plannen. Grasalco heeft één keer een presentatie gehouden voor de regeringsvergadering. En de bedoeling is dat zij dus met een herstructureringsprogramma komen, plan komen, inclusief een investeringsplan. Want bij Grasalco speelt één ding is dat herinvesteringen zijn niet gepleegd. Dus bepaalde crushers zijn helemaal verouderd, niet meer in staat om zeg maar de productie die er is te leveren. Er moet een investeringsplan zijn, maar er moet ook een herstructureringsplan zijn. Men heeft profitabele contracten, dus op zichzelf is die toekomst er wel. Dus wij gaan dat nog moeten aanhoren van Grasalco. Dan zal er een besluit worden genomen over de financiering van het investeringsprogramma. Ramdien zegt dat het investeringsplan van NV Grasalco nog niet is gepresenteerd aan de regering. Er zijn wel voorzieningen getroffen voor de uitbetaling van de lonen van de werknemers. We komen morgen terug op deze persconferentie.